even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, Bradanga Satjou, de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier vanuit Torarica. En we hebben een bijzonder persoon ontmoet. Een meneer, ik zag een krantenartikel en ik raakte geïnteresseerd. En ik dacht, ik moet deze man zeker spreken. Dag meneer, wat is uw naam? Albert Veller. Albert Veller, goeiedag. Welkom bij Kulturu TV. Ik zie hier zitten met heel veel kranten. En ik las een artikel. En het artikel ging over het feit dat... even kijken. Zal ik het uit het Ja, hoofd zeggen? zeg het maar uit het hoofd. Dat een hele grote meneer in het land Suriname vindt dat wie dan ook onder de Nederlandse vlag wil werken hier in dit land, moet opdonderen. Heeft u die artikel hier in de krant, waar het staat geschreven? Is het de krant van vandaag? Nee, het is niet krant, maar ik heb kopie net aan die dame gegeven. Oh, die dame, oké. Heeft ze kunnen stellen. Maar dan zeg je, wat is er aan de hand? Dan ga je archief binnenkijken, waarom doet deze man? Toen uitspraak. Het is geen man van achter de markt of zo die vis verkoopt. Het is een dokter. Die man is dokter. Dus die man heeft wat hier zo. Ja. Dan ga je zoeken waarom. Plotseling. En dan kom ik tot conclusies. Ja, er is nog steeds een boom-boom tussen Nederland en de Republiek Suriname. En waar is die begonnen? Dat is begonnen toen ene meneer Aaron, dat is bijna 50 jaar geleden, naar Nederland ging met ene meneer Bruma. En daar hebben ze gezegd, wij willen onafhankelijk worden. En toen heeft Pronk en Den Uyl gezegd, ja, geen probleem. Maar Pronk zegt, luister, het beste is dat jij nu terugvliegt naar jouw mensen en ze vragen wat ze willen. Willen ze Nederlander blijven of Surinamer worden? Een referendum. Of het referendum heet, weet ik niet, maar in ieder geval, dan geef je het volk het recht om te beslissen voor hun lot. Als je over lot mag spreken. Nee, dat doen we niet. Nee, doen we niet. Oké. En zo is die onderhandeling aan de gang geweest. Allerlei ruzies onderling. De notulen van die onderhandeling zijn er. En waarom weet ik dat? Omdat de notulist, meester Gangaram Pandey, die in de ware tijd pagina groot heeft gezet met zijn foto in het midden. Daardoor zijn een paar mensen die kennis gekregen van dat is aan de hand. Nou, ze zijn aan het onderhandelen geweest en die 25 november die kwam dichterbij. Totdat Pronk zegt, weet je wat, het gaat niet tussen jullie, want jullie maken ruzies met elkaar. Ik heb een oplossing. Hier in deze zak zit 3,5 miljard gulden. En hier heb je een papier die jij moet ondertekenen, een soort van ontvangst, wat je moet doen voor dat geld. Want wij zijn geen filantropen, je moet wat doen. Nou, en dat staat hier zo en dat heet de toescheidingsovereenkomst artikel 5 lid 2 tussen Nederland en Suriname, het contract. Dus alle Surinamers weten van die 3,5 miljard, maar van het contract weet niemand. 99% weet het niet. Begrijp je? En dat contract zijn ze hiermee gekomen, hebben ze het in een kluis gezet. Oké, mag ik even een vraag stellen? Want ik kan me herinneren dat de NPS toen de tijd, Henk Aaron, het doorgedrukt heeft waarschijnlijk. Want de VHP was eigenlijk tegen. Ja. Het waren meerdere die zogenaamd tegen waren, omdat je weet niet waar je naartoe ging. Onafhankelijk, je weet niet, krijg ik een huis, wat krijg ik? Dus, maar Aaron die wist wel wat hij deed, want nogmaals,
die zogenaamde Brassade in Utrecht, toen ze elkaar omhelsden, dan stond ik met een grote camera op het podium te filmen. Begrijp je? Ja. Die emoties heb ik daar gezien en gevoeld. Dus dan weet je van wat er aan de hand is. Maar nogmaals, het volk van Suriname, ja, het is moeilijk om zo te zeggen, zolang ze maar kunnen eten en dansen en noem maar op, dan is alles goed. Maar waarom ze kunnen eten, vraagt niemand zich af. Hoe komt het dat ik geld heb gekregen? Het punt vragen stellen is taboe in dat land Suriname. Laat staan vragen beantwoorden. Daar houdt men niet van. Ga naar een balie hier, zo waar dan ook, stel een vraag. De dame is hartstikke vriendelijk. Tweede vraag zie je. Derde vraag is ze boos. Nee, ga maar, doe die proef maar. En dat is zo. Ja. Maar goed, dus dat was mijn verhaal over dat, wat u gelezen heeft, over het schrijven. Maar nogmaals, ik heb... Het verhaal ging over wie onder de Nederlandse vlag wil leven, moet zijn biezen pakken. Ja. Want na 1975 zijn een heleboel Surinamers naar Nederland vertrokken. Ja. Heel veel. Die hadden hun huis te koop gezet en die gingen naar Nederland. Ja, en als je dus, daarom zeg ik heb niet toevallig, ik heb hem niet hier, maar als je bedenkt dat ongeveer 165.000 Surinaamse gezinnen van Surinaamse afkomst daar wonen en het tienvoudige bijna, sommigen miljonair zijn. Gestudeerd en miljonair zijn. Met andere woorden, ze hebben aan spaargeld daar ergens onder een kussen voor miljarden. Oké, want in Nederland miljonair worden is moeilijk. Nou, en die gegevens komen vanuit Den Haag. Den Haag heeft gepubliceerd wat ze daar hebben. Noem maar op. Deze mensen, omdat hun navelstreng hier begraven is, zouden ze graag in dit land willen investeren. Maar aangezien het niet mag, tussen aanhalingstekens, want een meneer, een hoge meneer in dit land heeft gezegd, wij gaan voor jou, jullie daar, een diaspora bank opzetten. Ja. Jij stuurt het geld via Pico hier naartoe, maar jij moet daar blijven. Dus hun denken dat die mensen gek zijn. Ja. Dus vandaar dat het geld hier niet komt. Tenminste, nog niet komt. Nog niet, want er was een oproep gedaan van diaspora, kom naar Suriname, kom het land helpen opbouwen. Ze willen heel graag, echt waar. Maar het is niet gebeurd. Ik meen het, ze willen heel graag. Maar als je dan allerlei muren voor ze opzet, want ik heb het op de radio zelf gehad, dat een zogenaamde programmamaker, heel bekende, ik zal die naam niet noemen, dat ik hem een aantal vragen stelde en aan de hand van mijn reacties drukt hij die knop niet in, maar gewoon live, ik kon de hele wereld mij horen dat hij zei van, hier gaan man takino, accent van man, want die man in het buitenland plaatsen, dan is dat morgen aan morgen uno. Keihard. Zo. En hij is al niet de enige die zo denkt. Vandaar dus deze man met zijn uitspraak, want die meneer die hier was, die werkt onder Nederlandse vlag. Ja. Weet je hoeveel geld hij persoonlijk hier naartoe brengt? Aan projecten. Wij noemen het CAP-projecten, kleine ambassadeprojecten. Daar heeft de regering niet voor nodig. Hij mag zelf dat gaan doen. En dan ga je tegen die man zeggen, hey, Nederlandse vlag, je moet opdonderen. Nee. You're crazy. Je hebt het geld nodig, je moet investeren in het land. Nodig, ja, zo wil ik het niet stellen. Jij waarschijnlijk niet, maar anderen hebben het hard nodig. Want deze man heeft toch een villa in Miami en nog een villa hier aan de Antondachtenweg. Dus hij heeft het niet nodig. Maar Tant Koba van Flora A heeft het wel nodig. Heel erg. Nou, dus, en dat zijn dingen waarom ik dus kranten lees en noem maar op en advertenties en allemaal dingen zijn. Ik heb op dit moment, toevallig heb ik hem hier, want ik ben, hier. 25 november aanstaande gaan we onafhankelijkheid vieren. Ja, 50 jaar. Ja. En wat weet het volk ervan? Niks. Ja. Dan ben ik al met januari, iedere maand verschijnt dit. Ja, 25 november, 50 jaar. Onafhankelijk. Maar vooral dit. En niemand durft die vraag te stellen, wat is dat?
Ja, mensen die een beetje gelezen hebben, die zeggen, en die krijgen van mij kopieën. Ik ben vanmorgen naar de krant geweest. Want 24 november, dus de dag ervoor, komt het in de hele pagina vol met deze advertentie. Die gaat mijn groep gewoon bekostigen, want dat is een vermogen, dat kan ik je wel vertellen. Ja. En uw groep is? Een aantal mensen van Surinaams afkomst die in Nederland gewoond, gewerkt hebben, gestuurd hebben, die een beetje, ja, hoe moet ik zeggen, ja, dingen hebben ontmoet waar ze zeggen, nee, dat pik ik niet. Begrijp je? Zoals meneer Yankee, die hiervoor gevochten heeft, dat is een Hindoestaanse man die op krukken loopt. Zijn kinderen, zijn advocaten, hebben de processen tegen Suriname gevoerd om die deur open te maken voor die mensen. Er zijn 3 processen geweest. Alle 3 hebben ze gewonnen. Dan zou je zeggen, nou dan zei de regering van Suriname, oké. Nee, meneer Yankee mag dat komen. Ja. Op en neer, zonder visum, zomaar op. Als iemand anders dat wil, moet hij ook naar de rechter gaan. Ja. Goed hè? Want je wil de diaspora zeg maar in Suriname krijgen. Maar daar begint het al. Dat je wat kost het nu? €65 moet je betalen om een visum, of hoe je het noemt, moet betalen om naar Suriname te komen. Terwijl je een Surinamer juist de toegang moest geven, zeg maar, om naar Suriname te komen. Wat voor deel van Suriname belet dit? Er zijn mensen met een bepaalde genetisch patroon. Toen wij hier zo samenkwamen, wordt gezocht, en het is flauwekul. Want toen wij hier kwamen, wie zijn wij? Noem ze maar op. Die blanke mensen in eerste instantie. En die hebben mijn grootvader vanuit Ghana meegenomen. En een aantal Hindoestanen en noem maar op. Maar wie mis ik dan in die wij? Die mensen die eeuwenlang hier al gezeten hebben. Nou, waar zitten die in dat liedje? Hoe wij hier samenkwamen. Ja. En waar zijn de Indianen? Ja. Wake up call. Ja, nou, ga het vragen. En met die dingen zijn we bezig. Analyseren Wie heeft dat lied geschreven? Weet ik niet. Maar nogmaals, dus die groep mensen ontmoeten elkaar, praten met elkaar, discussiëren over bepaalde onderwerpen. Die zeggen, dit gaan we doen. Ja. En als iemand niet kan lezen, kan hij dit nooit weten. Nee. Wie leest in dit land? Nee, weinig. Je moet het toevallig horen van een voetbalverslaggever misschien. Want dat zijn de mensen hier zo. Die kunnen precies vertellen wat voor kleur schoen meneer Messi heeft. Weet je wel, dat is het verhaal. Maar niet dit soort rommel. Begrijpt u? U volgt de situatie nu in het land? Redelijk, ja. Nou, ja, rammel redelijk zeggen. Ja toch, want er zijn verkiezingen geweest. Ja. En wat vindt u van de situatie zoals het aan toe gaat? Er is niks veranderd als vanaf toen wij onafhankelijk werden. Niets veranderd? Niets veranderd. Niets veranderd. Ik heb meegemaakt als klein pikkenjongen, reclames en noem maar op, en Nancy Ossos. Toen werd de politieke partij geleid door de vrouwen. Die deden het zo met die mannen. Ga. En die regelden de dingen. Ik heb het meegemaakt, echt met kottos en zo en bla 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 bla. Nou, en ja, tegenwoordig is zo, in deze samenleving is dat de man, die heeft het voor het zeggen en de vrouw moet zijn mond houden. En als je een vrouw bent, je hebt een aantal vrouwen die ik zo'n beetje via radio en zo hoor, die ontzettende hoge IQ hebben, een geheugen van hier tot Gunther, en dan hoor je hoe die mannen daarop reageren. Hè. Dan kijk je, dan moet je met je hoofd schudden. Triest. Ja. Oké, want je ziet dat... Enerzijds zou ik blij zijn, dat een vrouw president zou worden van dit land, maar ik zei ook een vrouw. Ja. Want deze persoon, daar heb ik ook in mijn dossier, dus dan ga ik ze zetten, wat is zij? Als jij niet in staat bent, als voorzitter van het DNA, de vergadering te leiden, maar je rent weg bij een bepaald agendapunt, letterlijk weggerend, zodat je ondergeschikte
En ik noem bij naam meneer Bova de vergadering verder moet leiden. Het is hier gebeurd. En nu wil jij dit hele land gaan leiden. Hoe wil je dat doen? Wat staat dit land te wachten deze komende 3 jaar? 3 jaar, hè? Niet 5 jaar, 3 jaar. Want als we niet oppassen, dit land, dan zijn ze verder dan 2020 in de put. Oké. Nog verder. Nog verder. Nog verder, ja. Dan moet je iemand de kans geven om het misschien beter te gaan doen. Van fouten leert men. Nou, nee, want dat kan je niet met het volk doen. Kom nou. Van fout, dus je maakt dan zeg je sorry. Nee, dat doen Iemand we. heeft een fout gemaakt. Nee, het is geen fout. Een aantal mensen hebben dit land naar de knoppen geholpen. Ja. Financieel. En zodanig, en daar gaat het om, want je hebt geld nodig. Waar haal je die vandaan? Hier in Suriname is er niet, je moet ergens naar buiten. En alle deuren buiten zijn op slot. Suriname? Nee, we praten niet met jou. Je bent een boef, je bent een schurk. Keihard. De bondholders, noem ze maar op. Ja. Die hebben alle deuren gesloten. En waarschijnlijk is deze man met zijn Aziatische genen, die nou weggestemd is, in staat een soort Mahatma Gandhi gezicht te trekken dat die mensen daar de deurtjes op zo'n kier hebben opengemaakt. Zodat het toch nog iets was. Dat is zijn sterkste punt, voor de rest niks. Hij is een politieman geweest, verder niks. Hij is geen politicus. Maar nogmaals, en het is zo gegaan dat zelf ene mevrouw van de IMF hier in het land zegt van, ja, met hem kan ik werken. Nee, nog erger, deze vrouw gaat wat nog nooit vertoond is, voor deze man te reclame maken in China om die lening te verzachten. Dat doet deze vrouw Anastasia. Die heeft dat gedaan. Dat wil wat zeggen. Dat je toch iets gedaan hebt met die vrouw. Misschien in Suriname zou oma Koba zeggen. Je hebt die man gekruid. Ja, gekroeid. Gekruid. Tenminste. Maar nogmaals, dus dat is de Suriname. En nu weer, hier een verkiezing is gewonnen, zogenaamd. En ze hebben nog niks gedaan en ze vechten al met elkaar. Ja. Ik bedoel, wat wil je dan? Iemand die voorzitter is van zo'n club, die moet iets komen tekenen en die is afwezig en zijn vader komt het tekenen. Houd toch op. Dus waar gaan we naartoe? Ik weet het niet. Ik blijf het volgen. Hij komt niet tekenen, zijn vader komt tekenen. Ja. En u wil weten wie dat is? Hij is ziek misschien en hij stuurt zijn vader. Nee, Mag dat niet? Mag ik de naam Ja, ik noemen? weet wie het is. Ja. Nee, maar Zegt u het maar, je mag het zeggen. Het volk mag hem. Want ik zag die vader zitten inderdaad. Het is Bronto. Bronte, zijn vader zat daar, zomaar Want- wat joh. Zo slim is hij, dat mocht het hier fout gaan, dat hij zegt, maar ik heb toch niet getekend? Schone handen. Dus mijn vader heeft getekend. Die slimheid. Zogenaamd boerenslimheid noemen wij dat in Europa. Maar jouw volk gaat eraan. Het is een voortraject van iets. Het is niet definitief iets. Ja, maar hoeveel verkiezingen hebben we gehad? Dus we kunnen dossiers openslaan, dan weten we toch hoe dit gaat lopen. Ja. Hoe ziet u het? Hoe dat kunt u voorspellen als u ernaar kijkt? Nou, voorspelling. Ik doe niet aan politiek, ik ben een technocraat. En dit kan nog een lang start worden. Kijk, in Nederland hebben we pas onlangs ook een regering gekregen. Zie je hoe lang dat is geweest. En van mensen waarvan zeggen, die had het nooit. Ja. Maar nu staat ook iets. Als er iets niet gebeurt, gaat de regering vallen, klaar. En deze vent wil dus kort voor de bocht. Ja. Dit is kaal. Nou, Hij wil zijn eisen op tafel leggen en hoe dat hier gaat lopen, ik durf het niet te zeggen. Alleen, ik ben bezig met die 3 jaar van dit land. Die 3 jaar, daar ben ik mee bezig. Van hoe gaan we dat doen? Hoe gaan we verder hier? Iemand moet gaan zitten, iemand moet het doen. Wie? Ja, maar daarop, ik in de politiek zou ik zeggen, zoals zij dat noemen, Shan, Ja. maak dat zaken in die 3 jaar af.
En dan zien we verder. Want dan kunnen we zeggen, oké, Suriname staat op zijn eigen benen. Maar op dit moment, in dit cruciale toestand, Maar het volk heeft gesproken. nou ja, tussen aanhalings gesproken. Weet het volk wat ze gesproken hebben? Ik heb mensen geïnterviewd die zeggen, ik heb op die en die en die gestemd. Ik zeg, en waarom heb je daarop gestemd? Vertel, dan ga ik schrijven. Ja. Ze weten het niet, omdat een oom van haar dat gezegd heeft, maar ze weten het niet. Is het niet deels etnisch? Nee, ik geloof daar niet in. Nee. Vroeger was het zo Nee, verhaal. ik zal over dat etnisch wat je gebruikt. Ja. In Paramaribo geldt dat woord. In Paramaribo alleen? Ja, het woord. Niet ja. in Nikeri? Nee. Waarom niet in Nikeri? Omdat ze daar, hun mind is anders. Begrijpt u? Hun mind is anders. Hier heb je, en neem nou, en ik zal, zoals men dat noemt, de stadskreool Ja. en de Maron. Die hebben een andere genetische samenstelling. En dat bots. Terwijl ze uit hetzelfde dorp in Ghana vandaan komen. Wat gaan we krijgen? Zie je? En dat is het punt nogmaals. Men is te veel met zichzelf bezig. En niet met, en zoals ik, deze 3 jaar. De rest interesseert me niks. Deze 3 jaar moeten we doorheen komen. Ja. Want kijk, 400.000 mensen met drie olieputten. Je krijgt dat keihard niet op. Eén, je kan het werk niet eens verrichten. En als je brillen opzet, dan zie je dat die Aziaten en die Arabieren dat wel gekund hebben. Dubai met 325.000 mensen. Maar er werken wel 2 miljoen buitenlanders. En hun hier zo, die denken dat zij het zullen doen. Terwijl het woord werken hier nog een soort vloek is. Begrijpt u? Ga maar kijken hoe hun het gedaan hebben. Met dat geld hebben ze hun kinderen naar Harvard Universiteit gestuurd. En als je klaar bent, kom snel terug. Begrijpt u? Dus kijken wat ze doen. Ik heb ze meegemaakt daar zo. Echt waar, ga in Dubai. Ga een beetje rondlopen zo rondom het vliegveld. Dan zie je die jongens nog maar met hun slippers en gouden armband. En ze praten 5 talen. Dus u zegt op dit moment zou je liever nu moeten zeggen van in plaats van dat ik 750 geef op een bankrekening ergens, geef ik 750 om te gaan studeren? Nee, die 750, nee, die moet je loslaten daarvan. Nee, maar wat moet er gaan gebeuren? Want je hebt geen, je bevolking moet gaan studeren. Ja. Je kan een lening doen, nu een lening. Je zegt iedereen krijgt 750. Maar je had ook kunnen zeggen van, Nee. Ga studeren. Nee, u zegt het kort voor de bocht. Het is geen lening. wat is het dan? Er zijn 3 geldmodellen die aan de hand van de olie hier binnenkomen in dit land. Waarvan 1 een soort bonus is, omdat jij het contract getekend hebt. En het is mijn grond, geef je met dat geld. Maar het is nog niet gekomen. Maar nu komt het. De banken in dit land, die zeggen, nou, dan gaan wij het voorfinancieren. Dat is aan de hand. De banken financieren dat voor. Ze weten toch dat het geld komt. Dat is aan de hand. Waarom leggen ze dat mensen dat niet uit? Het is geen lening. Nee, het is de FID, heb je misschien van gehoord. Dus men hoeft geen rente hierover te betalen. Nee. Dus het geld, Ja. dat is er. Ja. Dus oké, hier heb je het geld. Ja. Het is geen lening. Nee, het is geen lening. Het geld komt eraan, dus hier heb je een voorschot. En waarom is dat? Ik vind het prachtig dat Lazar, dat is de financiële adviseur van de regering, die dat heeft uitgedokterd. Want Anastasia, IMF, gaat geen Sinterklaas spelen. Dus als je aan dat andere geld komt, dan heb je een probleem. Dit mogen ze doen. Kunnen ze doen. Het is een bonus. Net zoals staatsolie heeft geld gekregen ook. En wat heeft hij gedaan? Een deel van het geld aan de staat van Suriname gegeven. En een ander deel zelf dingen gesponsord in dit land. Waar je niks over leest. Nee, dat bedoel ik nou. Ontzettend veel. Maar het is gewoon geld. Jij levert grond. Ik ga op jouw grond werken. En dan krijg jij een bonus. En straks met die Maleisiër,
Dat is volgend jaar komt FID voor de gas. Ja. Dan krijg je weer zo'n FID. En Shell is aan het boren op blok 48 en noem maar op. Een stuk of 5 putten zijn goed in beeld op dit moment. Voor die 400.000 mensen. Dus het komt sowieso goed. Echt Het komt waar. sowieso goed. Hier in een zaal hebben we mogen vergaderen met de topman van Total. Ja. Met zo'n grote beeldscherm live vanuit Parijs. Ja. En dan kon je hem vragen stellen. Ik heb een van die vragen gesteld. Luister, we hebben hier Siralco gehad. Ja. Begrijp je? Als het klaar is, zegt Siralco, dag, ik ga weg. En jij hebt op een gegeven moment nu 700.000 vaten in de grond die jij gaat oppompen. En als het klaar is, zeg je Suriname, dag. Hij direct vanuit Parijs. Nee, dat is niet waar. Want dit is het begin, wij gaan door. En dat blijkt. Want dit jaar boren ze nog 2 andere putten. Dus dit is pas het begin. Dit is het begin. Dus het is heel belangrijk welke regering ook zit. Ja, maar je moet verstand van hebben. Kijk, een regering is allemaal een politiek, maar de financiële deskundigen, technocraten er zijn zoveel projecten hier. Misschien heb je iets gehoord van een brug over de Corantijn. Ja. Heb je het gehoord? Heb je het gehoord? Fout. Het is niet een brug over de Corantijn, het zijn 2 bruggen die gebouwd worden. In de Corantijnrivier. En die worden gescheiden door een eiland. Dus van die ene brug kom je zo op een eiland, dan rij je naar, en daar heb je een andere brug. Het zijn 2 bruggen. Hoe komt u aan die informatie? Dat is wat Unilever mij geleerd heeft. Wanneer praat je over een brug? Ik heb het getekend, want ik doe aan ontwerpen. Oké. Ik doe aan projectontwikkeling. In Nederland heb ik projecten. Wat is 15 woningen bouwen in Nederland? Toch niks? En toch vliegt er een vliegtuig met vlag en noem maar op, gefeliciteerd voor mij. Wie ben ik? Maar er gebeurde daar iets bijzonders. Ik liet zien dat de gewone man in staat is een volwaardig woonhuis te hebben. Zelfs zo dat van een gemeente ambtenaar die schrijft in de krant dat de woningen te luxueus zijn, zwart op wit. Waarom? Omdat ze vloerverwarming hebben, omdat ze een kanaal hebben zodat ze open haard kunnen stoken. Oké. Begrijp je? En dat is hier ook zo. Want ik heb een krantenartikel hier waar een krant geschreven heeft van volkswoning met zwembad. Zo van mag niet. Begrijp je? Ja, ik begrijp het helemaal. Nou, en tegen die dingen zijn we aan het vechten. Oké. Denkpatronen. Wat moet nu gaan gebeuren? Hoe ziet u het? Wat nou- moet er gebeuren? Nou, wat moet er gebeuren? Wat zal er gebeuren dat dit gevecht nou maanden gaat duren? Totdat men wakker geschud is. Nee, er zijn andere, zwaardere belangen. En laten we die gaan behartigen. Want die tante Koba zit op ons te wachten. Zo is dat helemaal. Dus, en als dat een beetje weggeëpt is, dan gaan we kijken hoe we. En in die tijd heeft deze meneer Chan of een andere kans gezien, want nogmaals, juffrouw Anastasia gaat niet met die juffrouw Bouterse praten. Voor geen geld. De vrouw is een keiharde vrouw. Colombia heeft een aanvraag ingediend voor IMF. Geweigerd. Maar Argentinië schrijft het op 57 miljard leningen. 57 miljard leningen van de IMF. Je zou zeggen, hoe betaal je dat terug? Maar die hebben het gekregen. Begrijp je? Dus het gaat nu alleen maar om die 3 jaar te overbruggen. Dat is belangrijk voor Suriname. Heel belangrijk. Ja. Maar goed, het volk heeft eigenlijk gesproken. Het volk heeft gezegd, de NDP, de VHP. Ja, maar je blijft vasthouden dat het volk, het volk weet niks. Het volk weet het niet. Nee, die weten niet waarvoor ze gestemd. Ze gaan naar de stembureau. Ik heb 3 mensen geïnterviewd. Waarom heb je dat besteld? Wat heeft die partij voor jou gedaan? Wat voor waarde? Ja. Kunnen ze niet vertellen. Ik heb nog eentje gehad, een 4e. Ja. Die zei, ik kan niet stemmen. Ik zei, wat niet? Ik zei, luister. Jij krijgt van mij 100 SRD. Ja. Om daar naartoe gaan maakt niks uit op wie je stemt, maar jij stemt op iemand. Ja. Dan heb je aan jouw plicht voldaan. Klopt. Nee, zegt ze. Ik zeg, ik verhogen naar 200 SRD. Nee, zegt ze. Ik heb tot 300 SRD.
Nee, zegt ze. En ik heb er onlangs nog gezegd, dat is gisteren of eergisteren, ik zeg, de volgende verkiezing ga ik mijn bedrag verhogen naar 500. Ze begon te lachen. Maar kijk, dan zie je hoe de mind, het is vastgeroest. Ik zeg nee, maar waarom? Weet ik niet. En dat is heel veel in Suriname. Die man, nee, ik hou niet van die man. Dus al komt die man met gouden dingen, nee, ik hou niet van die man. Mind. Ja. En dat is jammer. Het is nou zo belangrijk. We zitten op een cruciaal punt. We zitten op een punt van, hé, wat moet Suriname moet, het leven moet doorgaan, het moet beter gaan. Ja, het cruciale punt. Macoba zit te wachten. Het cruciaal punt is het begin van die 36 maanden, ja, zeg het goed, ja, 36 maanden. Wie gaat dat opstarten? Ja. Want daarna komt die olie spuiten. Ik heb een advertentie zelf, heb ik hem klaargezet. Ik wou naar de krant toe gaan ermee, ik heb het gedaan. En die zei nee, dat gaan we niet zetten. Wat staat erin? Er staat erin, zodra de eerste schip met olie gepompt wordt, komt dat schip Inawatern naar de haven van Suriname. Volgeladen met olie. Die gaat aan de haven zitten en daar wordt een slang aangelegd met een kraan en iedere Surinamer mag gratis met een fles van 1 liter daar aftappen, een dopje erop en dan heeft ze haar eigen olie. Geestelijk, denk eraan. Ja. Hebben we ook gehad met Suralco. Ik weet het niet. Kent u, we hadden ook zo'n flesje thuis met boxshit. De eerste fles. Kent u dat niet? Nee, hebben we ook gehad. Zo'n souvenir. Maar nee meneer, dat kunnen we niet doen. Want dan gaan ze ons voor de rechter zetten. Dus ja, dat kan je nagaan die mind. Dus we hebben hem iets veranderd om alle juridische dingen en dat komt wel binnenkort in de krant. Okay. Nogmaals. Van hoe verder echt, ja. Je zit met die 400.000 mensen, joh. Wat is dat? Dat stelt niks voor. Terwijl je echt een paar miljoen mensen hier zullen krijgen om het echte werk te doen. Ja. Dus, nou, we zullen niet armer worden. Echt waar. Suriname gaat vooruit gaan. Ja, maar wat bedoelt hij onder Suriname? Kijk, het land zelf, hè, de ontwikkeling, de scholen, ziekenhuizen. Op een gegeven moment moet dat... Die zijn betaalbaar. Tegen die tijd geen probleem. Over 36 maanden zijn ze betaalbaar. Maar, waar is die onderwijzer? Weet je wat het is, waarom ik dit zeg? Ik kijk naar landen om ons heen die ook gigantisch rijk zijn aan olie. Hè? Denk aan Venezuela, denk aan Nigeria. Ja, maar dan ga je weer volkenkundig, dan ga je dat analyseren. Wat voor mensen zijn dat? Waarom Qatar? Zo'n stukje eiland, man. Die geeft die stomme Trump op een gegeven moment cadeau een vliegtuig van 400 miljoen. Ja. Doe maar. Maar ja, die mensen die dat doen, hebben geleerd. Ze weten waarom ze ze kunnen het verdedigen. Maar Suriname kan dus denken van wacht even, in Venezuela is het niet goed gegaan, in Qatar gaat het goed. Dus wat moet ik doen? Wat moet Suriname dus doen? Niet kijken naar Venezuela, maar naar... Ik heb die vraag gesteld, oil en gas hoor je altijd toch? Ja. Wat ga je met oil? We zitten al lang in de olie, dat is geen probleem. Maar wat gaat Suriname met gas doen? Moet u mij vertellen wat Suriname met gas doet? Als u mij een goede antwoord geeft, krijg je zo van mij 100 SRD, zo cash. Wat gaat Suriname met gas doen? Als we nu kijken naar Suriname zelf, hè, wij 6 jaar en dag. En we zijn begonnen met het koken op houtskool en maar wij zelf hebben het niet. Jawel. Ja, nee, ik bedoel, we importeren, hè? Nee, luister. Suriname is een importeerland. Ik heb hier zo, Wilhelminastraat CVC, hebben we gas gehad. Zat in de grondleidingen allemaal, stalen leidingen met zo'n meterkastje opzij. Sommigen hadden een muntje moeten gooien erin. Klink, dan heb je 2 dagen gas, dan kan je koken. Dat is Suriname. Hier zo in dit land. In dit land? Ja. Maar, en die behoefte zal er wel zijn, maar om de gas vanuit de oceaan hier te krijgen, is zodanig duur en zoveel dat je 80 Paramaribo-dorpen kan voeden. En die hebben wij niet, dus het is niet rendabel. Die gas is er,
Maar het is niet rendabel voor Suriname. Dus, nu komt het. Wat dan? Als je die put daar hebt, verkoop hem in één keer cashgeld. In één keer. En er zijn zeker 5 instituten die zo kan betalen. Dan noem ik uit het hoofd gewoon een bedrag van 60 miljard. Ze lachen je uit, joh. Wanneer moet je het hebben? En met die 60 miljard ga je dingen doen. Begrijp je? Er is nu ook die kaart, nogmaals, ik heb meestal 2 van deze tassen vol, want daar staan al die dingen in. Ze hebben op dit moment staat er een kaart van Suriname in de verkoop. Daar staat in West-Suriname, bij Kawadebo, geprojecteerd een stuwmeer. Dat wist u niet, hè? Dat bedoel ik. Een stuwmeer is geprojecteerd. Wat ga je daar, die ellende met deze stuwmeer, wil je dat weer herhalen? Ja, zegt hij. Ja, maar we hebben energie nodig. Is er nog en? Ja, we hebben bauxiet, dat weet ik ook wel. En die kunnen daar smelten. Ja, dat klopt. Maar we gaan hem niet met een stuwmeer smelten. Wij gaan hem met zonnepanelen smelten. Huh? Ja, we gaan hem met zonnepanelen smelten. En waarom gaan we dat doen? Omdat, en dat moet je opstellen, een Russisch bedrijf. Want Russen en Amerika zijn toch gaan vechten met elkaar? Dan moet je goed luisteren. Een Russisch bedrijf heeft in Amerika een staalsmelterij die draait op zonnepanelen en die levert 300 megawatt. Dus meer dan onze stuwdam. Nou jij. Kijk, dat bedoel ik en daarom lees ik veel. Ik heb nog nooit in mijn leven een voetbalwedstrijd op televisie bekeken. Nog nooit. 1, omdat ik geen verstand heb van voetballen. Ik vind het prachtig als mensen op straat, vooral op straat, op die hoeken van straat. Ja, mama, hij moest het zo schoppen, hij moest dat schoppen en noem maar op. Zo, poepoe. Ik moet op de televisie hier zo, hoe heet dat, krauw heet dat, en een pilsje. Hij passeert 1 man, hij schiet naast. Wat heb ik eraan? Ja, u lacht man, nee, dat is toch, nee, dat soort... Maar nu heb ik nog gelijk een vraag. Ja? Kent men u? Gelukkig niet. Gelukkig niet. Veel... Nee, gelukkig. En waarom zeg ik dat niet? Kijk, wie ben ik? Ik ben een doodgewone jongeman van een garnalenboot. Ja. En toch heb ik hier meegemaakt dat in mijn hotelkamer om 8 uur 's morgens tok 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 op de deur geklopt wordt. Wie weet dat ik daar zit? Ja. Mijn kinderen weten het niet, mijn kamernummer, niemand weet het. En ik doe open, het is een vrouwelijke persoon. Om 8 uur 's morgens. En ik zeg, maar hoe weet je dat ik hier ben? Antwoord, ja meneer, ik ben militair. Nou jij, wie ben ik? Ik heb geen auto, ik heb geen fiets, ik heb geen brommer. Wie ben ik? Een doodgewone jongeman. En wat wordt de militair hebben? Ik ben maar niet, ja, ik ben mijn mond dicht gehouden. Ik dacht nou, ik ga toch mijn boodschappen, loop maar naar de straat toe, zei ik die kant op. Ik dacht, ja, Maar als u zoveel weet, hè? U kunt nuttig zijn voor het land Suriname. Dat heb ik daar in Europa zo vaak, zulke dikke boeken. Maar, Suriname, ze zien je aankomen. Maar de militair is geweest, want blijkbaar wilden ze iets van u hebben. Ik weet het niet. Ik heb totaal geen dialoog met haar aan. Nee? Oh, nou, nee. Ik heb haar wel tegen die hotelgast gezegd, luister, als dat kan, want jij kijkt nooit Amerikaanse film, dat de schoonmaakster op een ochtend komt, deur open, iemand ligt te bloeien daar zo. Ja. Ik zeg dus, ik kom nooit meer in jouw hotel. Dat heb ik wel gezegd. Oh. Ja. Maar nogmaals, het punt waar het om gaat is, heel Paramaribo weet dat ik hier eet. Ja. Ik heb het niet in de krant gezet. Ze weten het. En hebben ze u nog niet benaderd van meneer? Wat weet u nog meer? Nou, wie zou mij benaderen en waarvoor? Oké. Want die persoon die mij zou denken te willen benaderen, moet weten waarover hij gaat praten. Ja. Maar wat zou u, als ze u niet benaderen, zou u niet de stap kunnen zetten, oh ze benaderen me niet, ik ga mij kenbaar maken. Alsjeblieft. Kijk, ik heb ik ben ook wel nuttig zijn voor het land Suriname. Wat ik gedaan heb,
En ja, ik heb ze niet hier. Maar die kunnen al die bladen, woonbladen, technische bladen over hout. Ja. In Nederland heb je, als je slager bent, dan heb je speciaal boeken van slagerijen. Ja. En dat soort dingen. En daar staan verhalen die ik niet geschreven heb, anderen over mij en noem maar op. Die staan allemaal. De bladen. Maar goed, wij zijn op zoek Suriname naar diaspora, mensen met kennisverhaal. Ja. Om te zeggen, kom helpen. Maar, Nee, maar nogmaals, precies wat ik heb hier net uitgelegd. We hebben, als we uit Amsterdam komen, hebben we een andere klankkleur. ja. Dus men weet precies, net zoals de Friese en de Groningen ook een klankkleur. Dus als je met die man gaat praten, dan is die man, oh jee, oh ja. Meneer Bouva noemde dat witmannen. Dat is een witman. Ja. En daar heb je al afstand, weet je wel? Ja. Nou. En nogmaals, wat moet ik hier? Ik had een project voorbereid. Het belangrijkste ding wat de mens nodig heeft is een dak boven hun hoofd. En daarna ga je eten. Nou, in het dak boven hoofd, daar heb ik gedaan ik heb 5 projecten gedaan met totaal 110 woningen in Nederland van speciale soort. En het typische is dat die woningen van hout zijn. Maar als je bedenkt dat niet ik, het is een instituut, het is wereldstandaard, een houten woning met een afstand van 10 centimeter van elkaar, dat is deze breedte, van elkaar. En die hebben desondanks een brandwerendheid van 102 minuten. Dus dat betekent als dit in brand is, duurt het 102 minuten voordat dit aan die kant is. Ja. Moet ik dat hier gaan vertellen aan wie? Die zegt, je bent gek. Hoe moet ik dat hier gaan vertellen? Aan wie? Goed. Ik vind het heel interessant. Ik vind het prachtig wat je allemaal vertelt. Met die dingen, als mensen mij dingen vragen en noem maar op. We willen u graag nog een keer spreken, omdat ik dan voorbereid ben. Nu ben ik niet voorbereid, ik heb hier zitten. Ik ook niet, dus daarom had ik ook wel dingen. Want kijk, wat we kunnen doen. ik kan die dingen zeggen, maar ik heb Nee, niet maar wat dat het mooie is, ik zag, dus ik ben niet voorbereid. Ik zag het en ik dacht dat ik zelf een paar vragen. Maar dit smaakt naar meer. Dus we kunnen een vervolg aan geven en zeggen, we komen hierop terug. En dan komen we met mooie argumenten, diepgang en natuurlijk wat u meer weet. Ja? Wij gaan u voor u bedanken. Dit zijn leien. Ja. Vroeger, ik weet niet of je al zo met een lei op school met een griffel. Ja. Dat is dit materiaal. Dat materiaal. Die wordt geëxporteerd vanuit Brazilië naar Europa. Ja. Ik heb het gebruikt daar met projecten. Ik weet wat het is. En iemand wil het hier doordrijven om dit als onderzet te gebruiken voor koude dranken. Nou, dan ben je toch geschift. Ik breng het nu naar voren en het is goed om te weten. Ik vond het fijn. Ja, oké. Ik heb geprobeerd een aantal dingen die hier zitten aan u over te brengen. Dat is geweldig. Ja. Wij zijn blij dat we met u in gesprek mogen gaan. En natuurlijk willen we een vervolg aan geven. Zodat wij de diepgang kunnen gaan zoeken en vinden. Graag zien we u terug. Voor nu ga ik u bedanken. Ik bedank u ontzettend. En Nou, geen dank. Het is gewoon, ik heb dingen hier zo en u stelt me een vraag, dan geef ik antwoord. geweldig. Dank u daarvoor. Namens de kijkers van Kulturo TV ook dank. En dan zeg ik voor nu iedereen bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Ja, Abong, dankjewel. Tot gauw. Ja.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man is veilig staan. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation.